Ik ben niet de rolstoel en ik ben niet mijn lichaam, maar ik sta los daarvan met mijn eigen energie. Petra is iemand anders dan een rolstoel. Dat zijn maar dingen eigenlijk hoe je voortbeweegt en een soort instrument om door het leven te komen. Maar dat zegt natuurlijk niks over jezelf. Het heeft wel een reden gehad. Ik ben niet dood gegaan, zeg maar. Ik had nog wat te doen. En misschien was dat wel dansen. Ja. Wauw. Ik heet Hannie Meijering en ik ben 62 jaar. En ik heb sinds 2008 de ziekte van Parkinson. Ik ben Inge en ik doe mee omdat ik last heb van chronische pijn. Dus ik deal wel met depressies en die kunnen ook heel zwaar zijn. Ik ben Marleen Zijnstra en artistiek leider van Leefmeesters. En ik ben directeur van Stichting Dans op Recept. Als je het echt wil, dan lukt het je. Daar ben ik van overtuigd. Als mensen zeggen, ik heb geen keuze, ik zeg, je hebt altijd een keuze. Niet de keuze, de situatie kies je niet, maar je kiest wel hoe je ermee omgaat. Ja, dat ben ik niet met je eens. Ja, ja. Ja. Het gaat er niet om of je het kan of niet, hoe je ermee omgaat, maar het is wel hoe je denkt op dat moment. Ja, en dat deel ben ik niet met je eens. Dus de keus om soms anders te denken is niet voor iedereen even gemakkelijk. Ik heb ook een aantal zelfmoordpogingen gedaan. Ik heb een aantal zelfmoordpogingen gedaan. En dan zegt mijn broer ook, ja, maar je moet gewoon eventjes. Weet je wel, nee, dus dat die zeg ik schop niet. onder de kont. Nee. Maar als ik dat zou kunnen, dan zou ik dus niet. Dan zou mijn denken heel anders zijn. En ik ben heel blij voor je dat je die wilskracht hebt om door te gaan. Alleen persoonlijk loop ik daar wel eens heel erg tegenaan. But the bottom line, you still decide to go on. Yeah, but it's very, very hard choice sometimes. Absolute. Because last year ben ik volledig afgekeurd. I do not be part of society. It's extremely difficult for me. Oké, doe nog even afrollen. Mag je nog even voor jezelf stretchen wat jij lekker vindt? Leefmeesters is een dansgezelschap. Het is een nieuwe tak van de stichting Dans op Recept. Waar wij danslessen organiseren voor mensen met een chronische ziekte of aandoening. En ik dacht, ja, ik vind het wel heel mooi dat we daar ook een artistieke poot bij ontwikkelen. Want dans is natuurlijk een podiumkunst. Dus zo is Leefmeesters ontstaan. En daar maken wij voorstellingen met dansers met en zonder een beperking. Dus professionele dansers en mensen die... nou, zoals je ziet, iemand in een rolstoel. En we hebben iemand die de ziekte van Parkinson heeft. En dat werkt echt super boeiend samen. Even kijken hoor. Ik was heel veel afgevallen door een gastric bypass. Dus een gastric bypass is eigenlijk een soort maagverkleining met een darmomlegging, waardoor je dus veel kunt gaan afvallen. Is een soort hulpmiddel. En ik wilde graag een huidcorrectie. En ik moest eigenlijk dan nog wat meer afvallen. En toen zei de dokter van, nou ja, weet je wat we doen? Dat is een goed idee. Minste risico's, we doen er een maagbandje overheen. En dat zo gezegd, zo gedaan. En op een gegeven moment werd ik zo ziek steeds...
3 keer in het ziekenhuis geweest. En ze hebben me elke keer weer teruggestuurd van er is niks aan de hand. Totdat ik uiteindelijk zo ziek was en door een ambulance werd opgehaald. En uiteindelijk bleek dat mijn hele darm geperforeerd was door dat maagbandje. Je raakt langzaam in een coma doordat je vergiftigd wordt eigenlijk door je eigen lichaam. En daardoor heb ik een septische shock gekregen met multi-orgaanfalen. Het uiteinde van je lichaam sterft af. Dus in mijn coma zijn mijn benen al geamputeerd. Ik heb in die coma longembolies gehad. Ik heb 2 keer een hartstilstand gehad. Ergens dacht ik van... of heb ik de kracht gevonden om toch uit die coma wakker te worden. En toen begon het natuurlijk eigenlijk allemaal pas. Mijn armen zijn eigenlijk ook tot mijn elleboog helemaal zwart geworden. En dat is teruggedrongen naar een amputatie van 10 vingers. Ik heb gelukkig nog een duim. En zodoende, dat is wel echt mijn moment in mijn leven geweest dat alles anders werd. Er is altijd een leven voor 2016 en mijn leven na 2016. Het draait uiteindelijk allemaal om liefde. Liefde in het leven, maar liefde ook voor jezelf en liefde voor elkaar. Maar ook, wat er nog kan eigenlijk. Ja. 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 Je hebt echt een ontzettend fleurig huis ook. Ja, ik kwam uit een andere woning. Nou ja, ik had dit huis gekregen en ik dacht ook... ik was dan alleen na 20 jaar samen zijn geweest. En ik dacht, als je hier binnenkomt, moeten mensen ook blij van worden. En ik moet er zelf blij van worden. En dus ik heb het echt een beetje op mijn eigen gevoel ingericht eigenlijk zelf. Ik wil dansen met de dood, meeslepend en groots en wild. Naar klein emotioneel, naar blij en vrijheid. De dood omarmen en loslaten. Dansen in een gevecht van leven en dood. Heftig, wild, angstig. Dat waren ook de delieren, zeg maar, die ik heb gehad in de coma's. En dan weer eigenlijk de overgang dansen van licht, sereen en blijer. Want ik heb wel herinneringen ook aan hoe het is om dood te zijn, zeg maar. En dat was heel veel rustiger dan het leven hier. En samen met de dood, en Manuel waar ik mee dans, die is dan eigenlijk de dood. Dansen in mijn coma. En zo de delieren, amputaties en de dood uitbeelden in dans. Ontwaken in totale ontreddering en machteloosheid. Je bent zelf het licht op je eigen pad. Laat je gedachten en de rolstoel en geen benen, geen belemmering meer zijn. Ja, mijn voetjes liggen er wel allemaal bij, sorry. Ik vind rijden tegenwoordig leuker dan vroeger, voordat ik in mijn rolstoel zat. Toen was het echt een soort moeten, denk ik. En nu vind ik het ook nog wel leuk om te doen. En ik ben ook natuurlijk best wel trots dat ik deze auto heb kunnen aanschaffen ook. En dat ik erin rijd. Ja. Ja, want als we ook wel eens weggaan of zo, dan heb ik nog een handbag mee en nog een douchestoel kan erin. En dan nog, wat hebben we nog meer altijd mee? Nog mijn eigen rolstoel natuurlijk. Dus er kan heel veel in, ja. Soms niet. Nou, mijn douchestoel als we weggaan en alle koffers natuurlijk. Maar ik ben wel heel dankbaar ook voor de mensen om me heen. Want ik denk ook wel eens van, ja, weet je... Als ik bijvoorbeeld in dat gezin had geboren, of weet ik veel, hadden we dit nooit met elkaar ook niet gered. In mijn ogen, ja, alles wat er gebeurt, mij kan eigenlijk ook niks meer gebeuren. Want ja, waar moet ik nou nu nog bang voor zijn? En wat moet ik nog meemaken om niet aan te kunnen? Nou, dat denk ik. Nou, niet zo heel veel. Ja, tuurlijk, weet je, er gebeuren waarschijnlijk ook nog hele vervelende dingen in het leven. Maar ik weet wel dat ik de kracht heb en de veerkracht om door te gaan, hoe moeilijk het ook is. Want uiteindelijk, weet je wel, komt het uiteindelijk toch op jezelf neer natuurlijk, hè? Hoe je ermee omgaat.
was altijd een droom, omdat ik met Dans op Recept zoveel mooie mensen in de 8 jaar dat ik lesgeef ben tegengekomen. Leuk nummer. Dat is leuk, hè? We gaan nou even dansen. En ik dacht, ja, die mooie verhalen die moeten een plek op het podium krijgen. En daarom vind ik het superleuk dat we dit mogen doen. Aan de achterkant is het heel hard werken. We zijn maar een hele kleine organisatie met 4 mensen. Dus ik ben ook vooral heel veel bezig om het geld te regelen. Dat we dit kunnen doen. En we proberen aan de achterkant heel erg al die tour rond te krijgen. Heel veel gesprekken met theaters. En, mijn droom is dat we gewoon elk jaar een nieuwe productie mogen maken onder leefmeesters. En dat dat steeds meer groter wordt. Dus dat dat steeds meer publiek gaat trekken. En dat dat steeds meer gaat toeren. Dus dat het op een gegeven moment een bekend gezelschap wordt in Nederland. Naast de andere gezelschappen die er zijn. Maar er zijn heel weinig gezelschappen die met zo'n cast werken. Nou, gelukkig is Jacobien echt iemand die het heel goed kan organiseren. Maar ik ben 7 dagen in de week, 50 uur per week aan het werk om alles voor elkaar te krijgen. Vandaag is er een vergadering van de provincie. En daar ga ik inspreken omdat Dans op Recept en Leefmeesters geen geld krijgt. Vanaf 2026, dat betekent einde voor Dans op Recept. Alles moet stoppen dan. Ja. Ja, dus ik sta hier vanavond wel voor iets. Dus ik vind het ook heel spannend. De groepen waar wij voor werken zijn helaas groot, kwetsbaar en groeiend. En ze ervaren vaak hele hoge drempels om überhaupt mee te doen aan kunst en cultuur. En netjes tegen de erkenning en alles wat er gepland is, dreigt nou alles in één op te houden. Ik word vaak wel gevraagd van wat is nou de grootste verandering in die 30 jaar dat je hier actief bent. En ik antwoord dan altijd, dat was die jeugdtheater, die vooropleiding Meeuw. Dat heeft echt alles veranderd. Iedere commissie een andere keuze maken, daarheen je het andere meisjes zetten. Ik denk dat we het helemaal met hoe die is zijn. Ja, het is nu vechten op heel veel fronten. En ik ben ook ondertussen subsidieaanvragen de deur uit aan het doen om te kijken van kan ik het via andere kanalen binnenkrijgen, politiek bewegen. En ondertussen draait gewoon alles door bij ons. Alles, gewoon in volle kracht. Dus ik denk dat ik deze maanden 4-dubbel aan het werk ben. En dat doe ik met alle liefde, want het is het mooiste werk wat er is. Maar ik hoop ook dat het oplevert dat we er in januari nog zijn. En anders ga ik gewoon op Antarctica wonen. Ga ik met pinguïns dansen. Ja, eigenlijk gewoon. Eigenlijk, I mean, you just need to find your place on her. Ga maar zitten. Precies. And like, but then find yourself also down, out of her. Ja. So you need to melt more. Exactly. Yeah. Lukt dat zo? Ja, ik weet niet hoeveel kilo die stoel gaan hebben. We moesten allemaal een momentum verzinnen. Ik vond dat best moeilijk. Ik heb, in het verleden ben ik heel veel gepest, want ik hield van dansen. En als jongen is dat natuurlijk best wel anders. En dat is voor sommigen best wel raar. En ik was ook iets voller. En dat is ook gewoon een reden dat ik eigenlijk een soort makkelijk doelwit was. Daar heb ik het heel moeilijk mee gehad. En toen uiteindelijk ben ik naar een kindercoach toe geweest. Die heeft mij toen heel erg geholpen. Dus toen ging het weer een beetje goed. En toen ging het weer helemaal bergafwaarts op de middelbare school. Ik durfde eigenlijk niet meer de deur uit. Ik durfde niet meer naar school. En ja, dat was een beetje een all-time low. Toen ben ik nog een keertje teruggegaan. En toen ik naar die kindercoach ging, kon ik het erover hebben. En puur omdat ik het erover had met iemand die er buiten stond,
voelde dat al heel anders. En sindsdien kon ik eigenlijk weer mezelf opbouwen om daar bovenop te komen. En sindsdien heb ik eigenlijk heel weinig moeite of zo daarmee. Het gebeurt natuurlijk nog steeds en dat blijf je altijd houden. Maar dat is niet erg, want ik kan er nu mijn eigen twist aan geven. En zo is eigenlijk dat ene gesprek, dat moment, helpt me nu nog steeds. In mijn leven was een vriendin en die werd op een gegeven moment ziek. Wij dansten samen heel erg veel. Zij kreeg een hersentumor en toen is zij heel erg gaan zoeken samen met mij van, goh, wat kan je dan nog wel? Je kan thuis gaan zitten van, nou ja, niks wil meer, ik kan niet meer praten, mijn lijf is aan één kant verlamd, laat maar zitten. Maar nee, kijken van wat kan ik nog wel op het gebied van dans. En dat heeft mij wel echt heel erg geïnspireerd in van, ook al heb je verlies, er zijn altijd wegen om weer in beweging te komen, letterlijk en figuurlijk. Ik wil vandaag echt even 1,5 uur nemen om jullie een beetje te leren kennen. Ik heb jullie bij de auditie natuurlijk wel gezien, maar ik moet nog gewoon veel meer weten. Jullie moeten ook van mij nog meer dingen weten. Ik werk met ownership. Dat wil zeggen dat mensen zelf duidelijk moeten aangeven of zelf de controle over hun eigen lichaam, geest en dergelijke bij moeten houden. Want ik kan het niet doen. Dat betekent ook dat je mij niet constant op de hoogte hoeft te houden over waar je zit. Of dat je zegt, ik moet even gaan rusten. Dat mag gewoon, want dat hoort er gewoon bij. Als je lichaam dat zegt, het is klaar, ik vind dat prima. Ik zal wel pushen. I like pushing the boundaries. 4 swings, 7 and 8, and a 1, and a 2, 3. Neem je hoofd mee, kin op je borst. Ik werk voor het balletgezelschap Introdans in Arnhem en als choreograaf. En mijn specialisme is ook het inclusieve casten. En ik ben vorig jaar uitgenodigd in Tokio om iets te presenteren op de World Expo. Mijn inspiratie over het thema momentum gaat over het elkaar ontmoeten op het juiste moment. Of juist het momentum verliezen om elkaar goed te ontmoeten. Waardoor je dus net langs degene loopt die wel eens jouw beste vriend of jouw levenspartner zou kunnen worden. Dus eigenlijk mislukte ontmoetingen. Juist. Juist, dat is hem. Zagen jullie hem? Lekker. Nou, vorig jaar is Marleen hiermee begonnen. En ik vind het wel bijzonder dat opnieuw zeg maar, een deur wordt geopend voor mensen die door dans zich verder kunnen ontwikkelen. Of door dans een stukje gelukkiger kunnen worden. Of dat die dus kansen krijgen om op het podium te gaan. En bovendien, het levert natuurlijk schitterend materiaal op. Het zijn hele bijzondere samenkomsten van mensen. Ga door met je gezicht. Who needs a lover with a heart of gold when you're down and blue? Who needs storms in mid-July on the couch with family guy? Those little things that happy lovers do. Die mentale problemen die ben al sinds groep 8 op basisschool. Ja, en die depressies, dat zit in beide families. Van mijn vaders en moeders kant. En dat mijn broer daar helemaal geen last van heeft en mijn zus ook niet. Ik vind het een van de vervelendste dingen. Je wenst het niemand toe. Zulke donkere gedachten en heel veel dingen wel willen, maar het gewoon niet, dat het niet uit je handen komt. Ja, dat is heel
heel vervelend. When you're down and blue, who needs storms in mid-July? Ik zou heel graag veel positiever willen zijn en net als Petra dat veel meer hebben. Maar dat zit gewoon niet in mij. Dan kan je nog zoveel foefjes bedenken om het omdenken, maar dat is gewoon niet voor iedereen weggelegd. Als ik aan het dansen ben, dan heb ik geen last van Parkinson. Dat is het mooie van dans. Je hebt het nog wel, maar wat je gewoon normaal overdag soms niet kan accepteren, bepaalde dingen, kan je tijdens het dansen wel accepteren. En dan hoort het gewoon bij jou en dan ben je samen met die Parkinson ben je gewoon lekker aan het bewegen. En weer rustig uit. Ik werkte in een dierenartsenpraktijk, ik was dierenarts. En ik kon ineens niet meer zo goed mijn operaties doen. Ik was een beetje onhandig. Dus ik ging naar de huisarts en die zei gelijk van... Nou, zegt hij, het lijkt wel een beetje Parkinson. Ik zei, Parkinson? Dan ben je 45, dan denk je van, dat kan toch helemaal niet? Kijk naar boven. En zet hem niet stop, we gaan gelijk weer door. Maar bij mij kwam er, toen ik de diagnose had gekregen en toen ik medicijnen kreeg, een enorme creativiteit omhoog. En dat is iets wat vaker gebeurt. En ik ben dus tassen gaan maken. Ik zat hele dagen achter een naaimachine, de ene tas naar de andere. En behalve dan die passie voor tassen maken, kreeg ik ook een enorme passie voor muziek. En met name voor dancemuziek. Op de een of andere manier kon ik daar heel lekker op bewegen en op dansen. En ja, ik voelde gewoon, dit is goed voor mij. Ja, ik zweer erbij dat ik nog best wel redelijk eraan toe ben, omdat ik heel veel heb gedanst. Dat is volgens mij voor mij de beste remedie. En natuurlijk ga ik wel achteruit. Maar er zijn mensen die net zo lang hebben als ik, die er veel erger aan toe zijn. Dus. Hanny! Nou, voor mij zou de boodschap wel zijn van... Je kan altijd nog iets doen, ook al denk je dat je niks meer kan. Ja, ook al ziet het er nog zo somber uit. Komt een moment dat je toch weer plezier aan dingen gaat beleven. De naasten, zeg maar, de familieleden, vrienden... die kunnen daar ook een hele belangrijke rol in spelen. Ja, als iemand toch een beetje in de put zit of dat niet lijkt te doen... help hem dan een beetje, of haar. Kijk voor iemand wat er te doen is, waar die naartoe zou kunnen. Stimuleer hem daarin of ga mee, ga samen dansen of schilderen of wandelen elke week of zwemmen. Ja. Neem iemand op sleeptouw als hij het zelf niet doet. Want het is echt heel belangrijk. Ik wil jullie heel veel succes wensen. En zet hem op en ouderwets break a leg. Ja, dankjewel. Ik ben echt trots. Ik ben echt heel trots. Het komt allemaal bij elkaar. Het licht, het geluid, de kostuums. Yes, go. Oké, top.